je kwam voor een live uitzending over Martin Koeman. Uiteindelijk werd er werd er ander nieuws gebracht. Hoe heb je het beleefd? Ja, een beetje bijzonder. Ik heb van tevoren ook wel bedacht van, eigenlijk ben ik daar niet de man om daar te gaan zitten. Want er zijn natuurlijk mensen die veel meer met meneer Koeman hebben meegemaakt. Ik kan het alleen vanuit supportersperspectief vertellen en over de dag zelf. Maar meer ook niet. En of een beetje wel wat de beleving is van de familie Koeman, wat de betekenis is voor de supporters. Maar dit is, die stond ik even perplex. Die zag ik niet aankomen. Nee, Erwin Koeman vertelde het. Een standbeeld van Martin Koeman. Ja, wat betekent dit voor jou? Ja, dat vind ik prachtig. Want ik vind sowieso dat een club altijd zijn historie moet bewaren en ook trots op moet zijn. Nou, Tony staat er al. Ja, dat is dat nu meneer Koeman ernaast komt te staan. Ja, dat is geweldig. Ooit in de toekomst ook nog een Piet Fransen ernaast. Nou, dan heb je de drie tribunes mooi vertegenwoordigd in een dinges. Maar dit is geweldig. Ja, Wouter Geurde zei het al. Een cadeau voor de supporters. Want we kunnen ze op geen enkele manier bedanken. Wat doet het met jullie? Ja, dat is heel mooi. Maar kijk, voor ons is dit heel vanzelfsprekend wat wij allemaal doen. De club, dat is deels een stukje van ons leven. Een belangrijk deel. Nou ja, dan als het daar slecht mee gaat, door de omstandigheden waar ze niet eens als we daar kunnen doen. Ja, dan is het voor ons heel vanzelfsprekend om allerlei acties te gaan doen, dat die club in de benen blijft. Dus ja, wat dat betreft kan ik heel makkelijk zeggen, dat had niet gehoeven. Maar het is wel een geweldig gebaar van de club.